Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Ja, ik ga je al hangen zien. Ik ben nog net niet verleefd Nee. op Steuvel. Wat een schattig caravannetje is dat, zeg. Ja, ja, een antiek dingetje, hè. Ja, wie al is er? Dat is niet leuk. Mijn staat erop van 52, meen ik. Staat er veel op. Maar wat Ja, ja, het gewicht stiert erop, het 50. nummer, points, het type. 20. Ah, die is van... Ja, hij is van 52 Ja. dat ik weet. Heb ik al gedaan. Moest ze poepen zitten, goeie man. Ja, prachtig. Dat is van 52 denk ik. En dan is het een Caravan de Reu. Ja, ja. Nooit van gehuurd van het Ja, merk. Belgisch merk, een bekend merk geweest roeien. Ja, Ja. oké. Ja, er zoten vroeger veel van die kleine, ook in Limburg zoten van die. Van die kleine fabrieken, ja. Kleine Maar dit was ker- toch een tamelijk grote. Ja, ja. En dan kreeg je die zo'n tropische naam, hè. In Ja. dit geval de Casablanca. Ja. ik heb nu weer een naamtrek hier. Hè. Prachtig Casablanca. Ja, geweldig, Ja, hè. ja. Nou, wat- maar hij is dus van begin jaren 50. Ja. Wie lang is ze al van nou? Mag ik even denken? 34 jaar, 40 jaar. Wow. Ben ik zelf vroeger me gewoon op vakantie gaan. Nou, naar evenementen en zo, met verder niks meer. Maar ben ik zelf vroeger met op vakantie gegaan al met de dingen. Ja, dat vind ik En prima. dan achter, Nee. niet achter het, Nee. Ik heb zo'n groene mand aan de binnen staan, daar moet je achter. een groene mand, hè? Ja. Want dat is denk ik best een leuke Ja, maar- combinatie. Ja, de kleur zelf ongeveer. Ja. Geweldig. Dus als dat ding verhalen koest vertellen, Dan had je ervoor. Ja. Vroeger is het, ik heb dat gekocht. Vroeger was er op de berg, er was vroeger een caravan meer dan zoiets dergelijks. ja, Daar heb ik het ooit eens een keer gekocht. Van een algemeen Zwalmen. wordt dat dan op het binnenterrein van de Ja, racebaan? Op de racebaan, ja. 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 Daar heb ik het nooit gekocht. En met geschouwd en ja. En sindsdien heb ik het gehaald. Er zat nog een tentje bij, maar het zat niet aan zo'n randje tent. Was het liefde op het eerste gezicht? Nee, mijn vrouw was er lief op, ik nee. Maar nou gaat hij niet meer weg. Hè. Nee. En evenementjes, wat Ja, voor evenementjes zo'n schot je in? oldtimer evenementen. Ja, en dus, ik noem maar iets. In de Montfort gaat hij nou Oh ja, een weekend. ja. Ja, dat gaat. We zien we met het programma ook wel eens geweest. Ja, dus nou komende weekend, daar gaan we met naartoe. Oh, is dat komend weekend? Ja, Oké. ja. Hey, en die stickers, die heb je allemaal Nee, verzameld nee. door de jaren heen? Nee, die zaten erop, hè. Ik heb er geen stickers op gehangen en ik heb hem ook niet geverfd. Alleen een bak, dat heb ik wel vervangen. Oké. Ja. En dan moet er een paar andere bandjes op en anders staat er deze keer de politie halte. Dat gaat niet goed komen. Ja. Dan moet het eraf gehaald. Hey, en is hij op slot? Nee. Is gewoon lossen, denk ik. Dat kan wel op slot. Och, kijk nou toch. Ja. Dat keukentje. Zal ik dat ding er eens uit halen? Ja, Ik kan de kaart die kerstjes. Och man. Wat is het dan tegenwoordig is het allemaal high-tech geworden, maar je kent toch niks tegenop. Hier zit, daar zit gewoon niks aan. Dat ding. Nou, Kerstjes en die deurtjes en... ja, daar rent rustig in. Hoor. Ik weet niet of je op die bokken, dat weet ik niet of je dat helpt. Helpt en dat? Ja, ik denk het wel. Weet je wat ik in zo'n geval altijd zeg? Ja, Stuur als eerste de cameraman naar binnen. ja maar Als er nou wat gebeurt, dan ja, dan moet je breekt hij zelf... zich alles. En, Ja, maar dan moet je zelf voor de camera vasthouden. Dat is ook niet goed, hè? ja, of een andere camera camera. Oké, doe ja, maar. mag dat? Ja, rustig aan, dan blijft dat ding nog zo. Wel, ja, ziet er wel. Hoe zit het gesteld, moet je daar weer worden? Ja. Het ruikt zelfs als 1942. Dat ruikt antiek, hè? Ja. Daar is het weer. Kom ik goed? Ja, heet rood Dan kom ik goed en dan kan sticht erin. Oh kijk, Dat hey, zien we ook, ja. dit is onbetaalbaar zoiets. Ja, Dit is nog allemaal origineel. Ja, De wielkappen. alles.
Oh, en aan isolatie deze vroeger. Oh ja, jongen, luxe. Luxe. Hè. Luxe. Ja, maar daar lachte je dan met. Maar als het weer is in de zomerdagen en ik zet dat dak op, kun je het dak van opzetten. Hè. Ja, dan fijne ventilatie. Tegenwoordig hebben ze airco, hebben dat ding niet nodig. Ja, en En de winterdagen is het er warm in. nou ziet je ongeveer van hetzelfde formaat als ik. Ja. Dus we kennen allebei ongeveer stoom in dat dingetje. Met de kunnen goed staan, ja. Maar als ze wat groter is, dan is zo'n hefdakje natuurlijk ook wel handig. Ja, Hè? ja. Hey, en slopen, dat giet nog altijd goed in het, ja? Dat gaat prima. Je ziet dat het bed ligt er achterin, hè. Je kunt hem zetten, gewoon, dat is tegenwoordig ook. Je kunt hem gewoon een bankje van maken. En je ziet voor de lien? Nee, de vrouw mag wel een lien, maar die vrouw van mij die gaat niet mee. Nee, Nee, dat is te herrig te hard en dat doet ze niet. Nee. maar ging je vroeger met z'n tweeën met dat bultje z'n weg? drieën. Met z'n drieën? Maar ja, ik had een dochter ook nog, dat ging prima. Ik kwam op de camping en dan weer dat ding geparkeerd. Dat is alles goed laaien natuurlijk, want dat kost er niet in huis. Ja. Om het te droeden en dan een vuurtjantje eraan en dan ja. Echt fantastisch. Zo ging dat, ja. En dat loopt ook fijn achter de wagen? Ja? Zo heb ik nog rem op ook nog. Kabelrem ze daarop, hè. En onderhal en zo, dat heb je altijd zelf gedaan? Ja, dat niks te doen, is niks aan te onderhouden. Dus dat dan de rem en ik kan nog kijken en ja, ik heb dat vuur een keer in de remmen gezeten. Ik had ook een keer een brander voor even binnen al de baas. Stond in de schuur tegenover. Ja, brandde, de fabriek stond er tegenover en hij stond net achter de muur. Ja, de rubber was wat kapot, maar verder niks aan de hand. En zo'n bol ruutje, Ja. en dat was nog te krijgen? Dat was niet kapot, de rubber wel. Oh, de rubberwal. Ja. Hey, en waarom stuffel? Ja, de huid niet stond erop. Oh, dat stond er al op. Ja, dat stuffel, shuffle, net hoe goed uitspreekt, hè. Dat stond erop, ja. Hij die mensen erop gezet, dat doen dat niet. Ja. Als je nou een vakantie of iets droet zoiets moeten halen, in al die jaren dat je hem hebt, hè, 40 jaar of langer, Ja, ja. wat zou je dat dan zien? Een van de mooiste ervaringen. In Kaam. Ik ging er al met een Kaam toe. En naar boven, net in Drenthe, hoe heet dat stom ding nog? Een camping of een plaats? Camping, gewoon een camping, ja. Is dat ook. En ja, dat ging prima altijd, hè. Lekker Ja. in de natuur. Ja, ja. Er stond en die andere weer nog steeds nee, maar iedere keer zag ik die me weer aankomen met de dingen, dat stond ze al te zwaaien. Hey, en dat micraatje, die is ook van nou? Ja. Ja, ik frot er een beetje met dat grijden, Alzheimer's, hè, een beetje plagen met die dingen. Ik heb de dingen, de mand, hè, een Opel en een Ascona, een Oranjese. Ja, zo weet dat. En als je ermee prot, wat zeg je er dan tegen? Kom op, ouwe. Ja? Ja. Nee, man. Dus als die kraken en piepen, dan is dat niet zo erg? Nee, dat doe ik toch ook? Ja. Ja, over 10 jaar krak die ook. Ja. Wat zijn Ja, ze ook alweer eens? Krakende en piepende wagens lopen het langst. Lopen langs, zeggen ze altijd. Ja, ja. En ik kunt nog altijd door de APK. Dat wel, ja. Maar een paar andere deurtjes in Hagen, nou, deurtjes, ja, er zit een beetje deurkroes eronder. Een paar andere, kijk, de liefst heb ik er al afgehaald, zie je. Daar heb ik nooit geen probleem mee met te denken. En Dat zuinig wel nog meer. Ik weet zeker met hen niet zo zuinig als ik met hen. En wat... Dat kan- die dat deurtjes zien die nog te krijgen dan? Ja? Maar ja. Die kan hem niet trekken, hè. Ja, dat kan hem wel trekken, maar dan lap je ongeveer achteruit. Dat gaat niet met dat ding. Want ik vroeg ook natuurlijk de hem van het lief, hè, maar zal ik een herinnering van mij met jou delen? Ja. Als we toch hier naar Ja, dat ja. micraatje stonden te Ja. kijken. Ik ben, toen ik net het rijbewijs had, toen zei mijn papa en mam, nou moest ze ook direct veel gaan rijden. Ja. En toen ben ik in exact hetzelfde micraatje, maar dan een broene, Ja. mocht ik naar Luxemburg rijden. En- Exact dezelfde auto als die. Het wordt wel geradbraakt natuurlijk, of niet? Nou, ik nou, toen worden ga we wel jong. het zwijten op plekken waar ik normaal gesproken Ja. niet wist dat ze doorkoos zwieten. Maar het was wel een avontuur. Het is allemaal gelukt. Ik heb geen schaai gereden.
Maar ja, en dan nog ouderwets met gewoon een kaart, hè? Ja, dat heb ik met chauffeur geweest. Ik jaren, ik ken niks anders. Ja, Als ik nou een navigatie moet typen, moet ik haar nadenken. maar dat heb je wel. In dit zit niks in. Nee. Nee. Nee, maar je hebt niet een telefoon dit gedaan in de... Ja, dat zou kunnen, maar... maar het meeste zit nog hier. Ja, dat weet ik nog hoor. Ja, niet in het buitenland, maar hier in Nederland, ja, dat vind ik het wel. Ja, Dus je giet niet weg. dat gaat niet weg. Kijk, mensen die denken van... ik ben er ook verliefd op geworden. Ja, Vergeet het maar. pech gehad, ja. Pech gehad. Nee, ik Nee, geef voor helemaal gelijk. Eh, Niks meer aan doen. nee, daarop. Maar nou is het wat anders. Ja, Ik kom van Lomme, hè? ja, Ja, met mijn broer ook. Dat kruidt er ook altijd mee. vertel. Ja, dit ook altijd. Dat is een andere, een teken. Dit werkt de piep noemen ze. Ik stel hem boven nou. Ja, maar ja. Oké. Oké, zit. Dit moet mee over. Ja, het is gewoon. Wat dan?